Ze nemen me ook wel de internetdetective. Ik ben dwaande met het uitpluizen en het naziekje van dropshippers. Dus eigenlijk mensen die dingen, spullen aanbieden op internet, Facebook, social media. Op het mooist krijgt wat, vaak krijgt niks of krijgt de verkeerde dingen. Waar let je dan op? Nou, dan ging ik even op een site zelf zitten en dan reviews en dat soort dingen lezen. Nou, ik zie wel gewoon van wat voor site het is en wat de reviews en zo wisten. En hoe het eruit ziet. Dus of het, als het er een beetje heel makkelijk uitziet, dan is het eigenlijk niet heel betrouwbaar. Meer mijn vriendin behoeden daarvoor, zeg maar. Want die bestelt wel heel veel en daar komt soms wel iets niet aan, bijvoorbeeld daar wel. En ook wel eens gaat dat hetgene wat ze bestelt, dat ze het zag op internet van hey, het product is zus en zo. En dan kwam het en dan was het niet zo goed, zeg maar. Nou, en dan komt die gevels in, dat heb ik dus een aantal keren gehoord en die winkels ik waskogen. In Amsterdam en in Baren, maar ook in Akkerum. Daar zit ik een winkel en die hun gevel waard ik broekt. Intussen is er al 121 dropshippers verder. Haar tips? Zoek kritisch naar de geschiedenis van de pagina, vergelijk je foto's en zie je het adres op.